U hebt dus dat ding gehoord daarnet. Ik zou een beetje verder willen gaan en vragen. Wie durft negeren de poëtische lading die zit in de stem van een mens? En zeker in de stem van iemand die voordraagt. Dus los van de tekst. Wat mij bijvoorbeeld betreft, Germaine Monteire. Zij draagt voor in het Spaans, zij draagt voor in het Frans. Ik kan gek zijn, maar ik hoor haar liever in het Spaans als ik er geen barst van versta. Dan ben ik veel gemakkelijker geëmotioneerd door haar geluid. En daarom zou ik u willen vragen van eens eventjes te luisteren en liefst niet te kijken alleen maar naar het geluid van een gedicht dat ook op zijn kop staat. Het is een gedicht, u kent het wel, maar u zult het niet herkennen. Het is herschreven in een soort Zuid-Polynesisch dialect, zou ik kunnen zeggen, hè. Ovit, ovit, qui verti mert quanti di ramparaca. Istult ovit all'ombri verte maca. Ovit, ovit, qui losti most, qui blusta branda blaca, qui blusto vita droga dostet quedart ad ustaca. Ovit, ovit, la silens mat qua lenula milaca, istult ovit, istulti dat, istulti lomi maca. Ovit, ovit. Luister du nu naar datzelfde gedicht van daarnet waar u geen woord hebt van verstaan. Het was niks anders dan een omzetting van gezelles. O lied. O lied, o lied, gij helpt de smert wanneer de rampen raken. Gij kunt, o lied, de wond in het hert, de wond in het hert vermaken. O lied, gij laaft een dorst, gij blust het brandend blaken. Gij kunt, o lied, de droge borst en twee daarvan doen staken. O lied, o lied, het zwijgend nat dat leek nu langs mijn kaken, gij kunt het, en uw kunst is dat, gij kunt het honing maken. O lied, o lied.